van de kleuren. Zij houdt van kleur en kleur is energie, zegt zij. Deze godin is geboren uit het hoofd van haar vader. Eigenlijk zo'n superknaal, op baas in de kop, hè? En toen kom ik. Zij houdt van de regen. Zij kan één worden met water. Zo kan zij veranderen in een vloedgolf, waarmee zij de hele wereld inkleurt met haar energie. Maar oude mannetjes en vrouwtjes die hoorbaar ademen, kunnen zich beter gedijst houden. Want haar gehoor is zo uitstekend dat zij zelfs van de fijnste geluidjes kriegelig wordt. Kleur, energie, water. Godin van de kleur. Ben je oké? Ja? Oké, ja. Oké. En dan nu. Godin van de drie volkeren. Een wijze godin, rechtvaardig, recht door zee en verzorgend. Met een simpele dans of beweging kan zij levens redden en mensen berechten. Beweging is voor haar het belangrijkste wat er is. Dus als de mensen dan niet met haar mee willen bewegen, dan trekt ze aan die fijne lijn tussen liefde en haat. En laat deze zo hard losschieten dat door de energie stoten iedereen wel mee moet bewegen. Met muziek, dans en beweging, liefde, heelt zij de hele wereld. Godin van de drie volken. En hier? De godin van de zilveren liefde! Zij leert mensen hoe ze moeten huilen tot ze lachen. Hoe ze kunnen lawaai transformeren naar muziek. En jouw muziek in compassie. Maar zij kan ook impulsief zijn. Als ze je betrapt op stenen, liggen op de triggen, dan komt er stoom uit haar ogen. En verscheurt ze je in duizend stukken. En deelt ze uit in liefde! En dan is nu het moment der momenten. De introductie der liefdes. Geen godin zonder haar god, hier is Zeus! Van de hemel en aarde. Overweldigend. Hij heeft meer dan 1000 transformaties. En hij is alwetend. Redelijk. En onredelijk. Hij is onvoorspelbaar. Ja. Hij is onverzaagd.